Mijn naam is Cathy, ik kom uit Nederland en ik geef natuurkunde. Ik geef les op de bovenbouw van de HAVO en de VWO. Het experiment wat ik ga laten zien gaat over de bungee jumper. In deze demonstratie gaan we kijken naar de bungee jumper. Daarvoor gaan we kijken naar een model wat hier staat afgebeeld en we gaan metingen verrichten. We gaan de metingen verrichten aan een schaalmodel. En om daar metingen aan te kunnen verrichten hebben we de lab cradle nodig, dit apparaat, waarop we twee sensoren aansluiten. De ranger en de krachtsensor. De krachtsensor wordt aangesloten op het eerste kanaal en de ranger wordt aangesloten op het eerste digitale kanaal. Oké, de leerlingen gaan onderzoeken wat de krachten zijn die tijdens het bungee jumper op de bungee jumper werken. En daarvoor hebben ze te maken met een model wat hier staat afgebeeld. Ik zal niet alle formules uitleggen, maar het is een differentiaal model waarbij de tijd in stapjes wordt berekend, de krachten die erop werken, de versnelling, snelheid en dan de verschillende hoogtes. Maar ook wordt er uitgerekend welke verschillende energieën een rol spelen tijdens het bungee jumpen. De leerlingen hebben de mogelijkheid om in het model de massa te veranderen, de waarde van de veerconstante te veranderen, de hoogte van de sprong te veranderen en allerlei andere variabelen. En zij kunnen kijken naar wat er gebeurt tijdens het vallen van het springen van de bungee jumper. We kunnen ook kijken in dit model naar wat gebeurt er met de krachten die op de bungee jumper werken als hij door het model heen gaat. We kunnen daartoe op deze knopjes drukken. En we zien dan de krachten veranderen op het model. In het begin heb je alleen de zwaartekracht. De zwaartekracht zal ervoor zorgen dat er een eenparig versnelde beweging ontstaat. En dat zie je ook, want de snelheidslijn die je hier ziet is een rechte lijn. Echter op een gegeven moment zie je dat de lijn gaat afbuigen. Hoe komt dat? Welke krachten spelen dan een rol? Dat kunnen we onderzoeken door te kijken op elk moment wat voor krachten er zijn. Ook hier hebben we nog steeds alleen de zwaartekracht. Nog steeds alleen de zwaartekracht. Maar je ziet vanaf dit moment komt er een tweede kracht bij. Want wat gaat er gebeuren? De bungee jumper gaat uiteindelijk zijn elastiek uitrekken. En terwijl het elastiek uitgerekt wordt, komt er een kracht bij die omhoog wijst. Dat betekent dat de netto-kracht uiteindelijk kleiner wordt. En dus dat de snelheid afremt, en dat zie je hier ook, hier is de snelheid op een maximale waarde. Daarna gaat die vertragen totdat de snelheid helemaal nul is van de bungee jumper. Vervolgens gaat hij weer de andere kant op bewegen en gaat de bungee jumper weer omhoog. Wat hebben we hier? We hebben hier de krachtsensor. De krachtsensor meet de kracht die de elastiek op de bungee jumper uitoefent. Ik heb hier een bal die even de rol inneemt van een bungee jumper. Om mijn eigen leerlingen wil ik niet van de brug afgooien om metingen aan te verrichten. Dus die bal die doet dienst als leerling of als bungee jumper. Beneden op de vloer hebben we de ranger neergelegd. En die meet de afstand tussen de bal en de hoogte. Nu gaan we beginnen met het echte experiment van de bungee jumper. En hier zie je de beweging die de bungee jumper maakt. De rest van de data is een beetje rommel. Dat komt omdat de bal heen en weer gaat bewegen. En die gaan we dus ook doorstrepen. Dus ik klik hier aan. Vanaf dit moment is het niet meer goed. Ik zeg oké, deze data wil ik graag doorstrepen. En ik ben hem kwijt. Ik ga vervolgens nog even opnieuw schalen. En je ziet hier een prachtige beweging van de bungee jumper. Je ziet dat de energie in totaal neemt een beetje af. Je ziet in het geel zie je de gravitatie-energie, in het donkerblauw zie je de kinetische energie en in het lichtblauw zie je de energie die opgeslagen zit in de veer, oftewel de veerenergie. Wat we nu gaan doen, we gaan in het model fitten aan de metingen die we hebben gedaan. En dat doen we op de volgende pagina. Hier zie je in het bovenscherm alle beginvoorwaarden, de initial values. En je ziet hieronder de metingen in het rood. En je ziet in het blauw zie je het model. Je ziet in de eerste instantie dat het helemaal niet past. Dus we gaan proberen de beginvoorwaarden zodanig te schalen en aan te passen dat het model de metingen verklaart. Daarvoor hebben we een hulpding ingebouwd. Je ziet hier een zwarte punt. Die zwarte punt kun je oppakken en die kan je naar het begin zetten van de metingen. En dat is ongeveer hier heb ik de bal losgelaten. Dat is op tijdstip 0,32 en op een hoogte van 1,07. Dus ik ga de hoogte ga ik hier aanpassen. En je ziet dat de grafiek nu omhoog komt. En ik moet ook de tijd aanpassen waarop we begonnen zijn. Dat is 0,32. En dat pas ik aan door dubbel te klikken op de modelregels die je hier ziet staan.
En je ziet hier het model over de meting heen staan. Ik denk dat ik het nog een klein beetje had moeten opschuiven. Maar wat je ziet is dat het model geeft hogere waardes, terwijl de werkelijke waarde, de experiment, steeds lager komt. Het is nu de vraag aan de leerlingen, hoe komt dit? Moeten we iets invoeren als wrijvingskracht? Moeten we luchtwrijving meenemen? Gebeurt er wat met de elastische veerenergie? Dat zijn vragen die we aan de leerlingen laten, waar ze mee verder kunnen onderzoeken.